Ik wie van de media even in Belsum. En natuurlijk, het waar houdt zich het wel dwanden. En dat zal joen en vannacht net oorswezen. Nog altijd een pittige bui, een stormig waar en waskoring voor de watersport, voor de evenementen in de boetenloft en natuurlijk voor het verkeer. Laat ik het maar op een berichtje zetten. Joen hebben nog altijd een buien. Buien met kans op tongen, met kans op windsteden. En we hebben het soms flink wat wetter. Hier had ik van vannacht. En de temperaturen vannacht zijn 12 of 13 graden. En nog altijd in die hudde betiden stormige wind uit het zuidwesten en het westen waai. En dan morgen. We beginnen nog met buien, maar staan gewoon wordt het bij u al je wat beter. Ik denk in het tweede pad van de middag dat het hier en dat droeg is. En dan komt die zin ik nog even te vastschieten. En dan hebben wij morgen het betere waar van Nederland. De temperaturen om het bij de 16 graden heen, neemt het maar gewoon een kille dag. En de wind krijgt zich onthut nog altijd in het westelijke richting, tijdelijk even noordwest. En dan zullen we fruitje. Fruitje nou een manje maar toch wel bij betiden wie het waar. Op die zie ik en op waar zie ik. Op waar krijgt het waar wat meer een buiig karakter. We zullen de zinnen staren gewoon eens even wat vaker zien. En de temperaturen zomaar bij de 18 of de 19 graden. Maar het echte simmerwaar, misschien tak een week aan. We met een manje, maar weer even in het waar zien.